betekent de Nacht van Oranje voor jou? Ja, met het Koningshuis, je zit te kijken, vooral voor verleden jaar heb je natuurlijk een nare smaak in je mond. Maar uiteindelijk, ik denk dat het heel mooi is dat het Koningshuis er is. Het brengt toch wat meer charme als je bijvoorbeeld ziet aan Frankrijk, en Sarkozy. Wat minder, sorry voor alle Fransen. Maar ja, het heeft toch iets aparts als je ziet dan Willem-Alexander Maxima, die tussen het volk in staat. En dan dit, de Nacht van Oranje, ze zouden hier moeten zijn. En dan een troontje apart, dan zou het helemaal volmaakt zijn. 30 april zelf staat natuurlijk bekend om de vrijmarkten en het verkopen van oude spullen. Wat zou jij op je zolder weg willen trekken en willen verkopen? Nou, mijn schoonmoeder... Nee hoor. Ik ga altijd door de stad heen lopen. Ik doe zelf 2 optredens. En voor de rest ga ik met mijn vrouw en kinderen door de stad heen. Hoewel mijn kinderen meer hun eigen gang gaan de laatste jaren. Maar ja, het is het feest. Gewoon lekker relaxed. En dan hoef je niet altijd te werken, maar gewoon de spontaniteit van de mensen meemaken. Dat is heerlijk om te doen. Ze zeggen wel eens, elke dag is een ware feestdag, maar je moet zelf de slingers ophangen. Ja, en daarom heb ik ook mijn nieuwe single Slingers genoemd. En hier de primeur gedaan. En er wordt gelijk de videoclip wordt hier geschoten. Zodat de mensen ook de registratie zien. Ja, en daarna een feestmedley. Ja, het dak eraf. Joh. En dit is, als artiest, als je voor mij eigen zijn dit de mooie dingen natuurlijk. Als het goed is, gaat hij aankomende week in de release. En dan wordt hij geplukt en gedaan. En ja, hij ligt helemaal klaar. En hier was de primeur. Ja, en dit is natuurlijk een mooi podium om dat als eerste neer te zetten. Maar ja, ik noem ook bij de mensen in de huiskamer, waar de gezelligheid is, daar hoop ik te komen.